We gaan naar het Venray Mannenkoor. Zij gaan beginnen met de voorbereiding voor de Royse Kelts live. In de studio op dit moment Wido Derks van het Mannenkoor. Ja, correct. Jullie organiseren de Royse Kelts live. Dat is pas in later in het jaar, september. 28 september zal het plaatsvinden. Maar we starten nu eigenlijk de voorbereidingen met een wervingscampagne. En dat is een van de redenen dat ik hier ben. Maar wat zoeken jullie? Wij zoeken enthousiaste mannen uit Venray en omgeving die het leuk vinden om te zingen of kennis te maken met zang en samenzang. Dat vooral. Maar je moet wel kunnen zingen. Nou, je kunt enthousiast zijn, dat ben ik ook, maar laat mij niks zingen. Vrijwel iedereen kan leren zingen. Dat is ook een van de onderdelen die wij aanbieden. We willen eigenlijk starten met mensen die nog helemaal nooit gezongen hebben. Om in april 4 avonden eens te kijken hoe het is om te zingen. Daar hebben we ook al een aantal aanmeldingen voor. En er komt een professionele zangcoach. En dan gaan we voor die mensen beginnen met de eerste beginselen. Hoe klinkt het om samen te zingen? Hoe pak je een toon en blijf je zuiver op toon? Nou, en dan zal blijken dat vrijwel iedereen kan leren zingen. Zo. Toch nog goed, maar... Ja, daar gaat toch nog een deur voor me open op dit moment. Mag ik wel even zeggen. Dat gaan jullie doen voor dat concert Royse Kelts live in september. Ik neem ook aan dat jullie dit doen om jullie koor een beetje nieuwe aanwas te geven. Dat is een indirecte doelstelling, maar zeker niet de primaire Hebben jullie doelstelling. een probleem met leden? Nou, het is wisselend. Wij hebben niet genoeg aanwas aan nieuwe leden om het koor op volle sterkte te houden. Want we hebben toch een jaar of 5, 6 geleden rond de 100 zangers gehad. Nu zijn het er ongeveer 80. Maar het mooie is wel dat ook ons koor toch de laatste tijd best wel weer wat nieuwe leden erbij heeft. En een paar mensen zijn vorig jaar eigenlijk enthousiast geworden naar aanleiding van de eerste editie van de Royse Kelts Live die we toen gehouden hebben. En het zou leuk zijn als ook dit jaar een aantal mensen kennis maken met zang. En misschien van daaruit zeggen, goh, lijkt me toch eens leuk om misschien bij een koor te zingen. En dat mag het Venray Mannenkoor zijn. Maar we hebben veel meer leuke koren in Venray. Dus, is het stoutbollig in een koor zingen? Ik denk van niet. Het heeft een beetje stoffig imago. Het heeft, ja, dat kan ik me ook wel voorstellen. Kijk, het Venray Mannenkoor heeft ook gezongen in een samenstelling met 100 man. En als je dan met 100 man in een zwart pak ergens op het podium of op een plein staat, dan kan ik me voorstellen dat dat een beetje oudbollig overkomt. Tegelijkertijd zingen wij van zeer klassiek. Tot ook nummers van Queen, Fat Bottom Girls van Queen. Dan swingt het de pan uit. Nee, echt? Jazeker. Man, wat gaaf. Dat vind ik wel leuk. Ja. En dat is misschien ook toch wel wat mensen moeten ontdekken. Dat je eigenlijk over die volle breedte dus allerlei muzieksoorten kunt zingen. En dat ook Venray een hele mooie diversiteit aan koren heeft. Gemengde koren, een rockkoor, maar ook een Venray Mannenkoor. En wij bieden in ieder geval qua repertoire op het moment de volle breedte van klassiek tot pop en rock en alles. Dus ook voor jeugd? Ook voor jeugd, ja. En ik moet zeggen, we hebben eigenlijk ook toch wel weer een aantal leden erbij van rond de 30. Nou, dat is voor ons koor relatief jeugdig, maar dat laat ook zien dat ook toch de jongere generatie koorzang echt waardeert. Terug naar die Royse Kelts live. Ja. Je kunt je daarvoor opgeven. Dan mag je optreden in september. Hoe moet ik me dat voorzien? Ik kan me daar aanmelden en ik krijg dan een collega of kan ik me aanmelden met de hele Duivenclubvereniging? Graag. We zoeken mensen die enthousiast zijn om te zingen en ik hoop eigenlijk in allerlei diverse samenstellingen.
Als ik het voorbeeld pak van afgelopen jaar. Er was een inzending bij van 3 buren die het samen leuk vonden om een nummer te zingen. Er zat een inzending bij van 3 broers die het leuk vonden om samen te zingen. Mm-hmm. We hebben ook dit jaar een aantal bedrijven en verenigingen en zelfs carnavalsverenigingen aangeschreven. En we hopen eigenlijk dat we misschien ook een carnavalsvereniging enthousiast kunnen maken. Of een voetbalteam of een aantal collega's van een personeelsvereniging. Want hoe leuk is het om met je collega's of met je familie of met je halve straat samen op het podium een mooi nummer te kunnen brengen. Wat voor jou, Geert, met je schietvereniging? Ja. Alleen, ik denk die zanglessen te kort zien voor september. Ja, die zijn te kort. Je hebt lange tijd nodig om... ik denk dat ik dan moet wachten tot volgend jaar. Mag je dan zelf ook een nummer uitkiezen? Je kunt zelf nummers aandragen. Ik verwacht ook dat merendeel van de mensen ook de favoriete keuze die ze zouden willen brengen wel kan brengen. Het is wel zo dat we met een regisseur samen kijken dat we ook een mooi breed palet aan muziekstijlen krijgen. Dus rustige nummers, misschien Nederlandstalig. Afgelopen jaar zat een prachtig nummer van Ramses bij, wat door Geert Pelzer gezongen werd. En aan de andere kant van het spectrum heeft het mannenkoor vorig jaar Stairway to Heaven van Led Zeppelin gezongen. En zo. Dat is natuurlijk heel gaaf als je al die verschillende smaakjes in samenstelling in zo'n programma terug kunt zien. Als mensen nu enthousiast geraakt zijn en zeggen dat wil ik gaan doen. Ja. Wat dan? Dan kunnen zij eigenlijk wat eerste informatie op onze website terugvinden. www.venraismannenkoor.nl. Alles in kleine letters. En aanmelden kan ook direct. Dat is op roysekels@outlook.com. Dan kunnen ze gewoon een berichtje sturen en dan krijgen ze vanzelf wat informatie. Dan nemen we vanuit de organisatie eigenlijk zo snel mogelijk contact op om te kijken wat voor een deelname we kunnen organiseren. Er zit al zoveel talent in Venray? Ik denk dat er ontzettend veel talent in Venray zit. Maar dat toch een aantal mensen nog misschien een beetje de schroom hebben van kan ik dit wel of durf ik dit wel? En dat is denk ik ook het mooie van het traject wat wij kunnen aanbieden. Dat we een goede zangcoach hebben die een paar maanden mee kan helpen om nummers in te studeren. Dat we ook nog wat aandacht besteden aan hoe zou jouw optreden er uiteindelijk uit kunnen zien. Hoe gebruik je het podium? Hoe kom je op? Hoe sta je op het podium? Zodat we er eigenlijk ook alles aan kunnen doen om te zorgen dat er uiteindelijk een heel mooi moment ontstaat als de groep het optreden kan geven. Ja, nee, absoluut waar. Want als ik al kijk naar wat er de afgelopen weken allemaal gebeurd is. Venray wordt tweede, derde en vierde op het LVK. Dat is ook zingen. Ja. Venray doet het lekker mee in het zangwereldje. Ja, zelfs in de musicals. Ja, we hebben een Venrayse hoofdrol in de musical Nine in Blerik. Daar wordt in Venray wat afgezongen. Ja, nou dat onderstreept dus inderdaad dat er ontzettend veel talent is. En dat we dat ook moeten koesteren. En dat we dat ook een plek moeten geven om daar eigenlijk samen van te kunnen genieten. En ik hoop eigenlijk van daaruit ook dat de editie van dit jaar net zo gaaf wordt als vorig jaar. Want vorig jaar hebben we echt een zeer mooie avond neergezet. Waar jullie ook nog een hele mooie samenvatting van gemaakt hebben. Misschien dat we rond die tijd nog eens een keer terug kunnen komen. Kijken hoe het proces gegaan is. En wat we allemaal kunnen verwachten op de Roysekels live in september. Ja. Lijkt me inderdaad een heel goed idee. En naast eventuele deelnemers die zich dus nu kunnen aanmelden, hoop ik dat zoveel mogelijk mensen eigenlijk die datum van 28 september al in de agenda willen aankruisen en willen reserveren. De kaartverkoop voor het evenement zal ook vanaf mei gaan starten. En we hopen, want het wordt dit keer gehouden bij zaal 7 Asteria. Nou, daar kan zo 400-500 man in. En we hopen uiteraard dat we met een mooi gevulde zaal ook dat concert kunnen neerzetten.